zijn maar nu weer knieën. Ik heb vreemde knieën. Gewoon zonder eren. Wanneer kwam je erachter? Nou, toen ze, een gewoon weekend, toen ze krat uit huis kwam en toen zei ik het. Er zit 4 bij, 3 zonder eren en 2 die had geen eer. Dus zodoende. En wat toch niet, dat je het zei? Nou ja, wat een vreemd spul. Ik denk, goed dit nog weer ken. Maar toen had ik het opgezocht op internet en het komt haast net voor. Heel enkel dus een keer. Oh ja, helemaal de andere hoekjes die staat er een plek. Die maar even. Nou, ik vind het wel heel bijzonder. Want het shost eigenlijk nooit. Ik had het nog nooit van Jet of Sjoen. Ik wist niet die dat bestie eigenlijk. En ben je ze nou ook mooier? Ik vind ze schattiger en mooier. En ik vind het best wel vreemd. En ik al op school verteld? Nee, dat zou ik nog niet aan doen. Ik kijk wel naar. Ik had echt een niemand zijn. En Eline, wat vind je van de knietjes? Wel lief, ja? Ja, wat zou de verklaring daar eens een keer? Ik weet net, ik zei maar een speling van de natuur, maar ik weet net zo het was ken. Want hoe lang heb je al knieën? Ik ga nog 25, 40 jaar. Had knieën. En ik had het nog nooit beleefd. Eén keer toen ik jong knieën en toen zit mijn 2 bij, er zit een helling hierop. Die waren heel naar negen. Maar dit had ik nog nooit beleefd. Hoe gaat het met de knieën? Nou ja, er zit geen handel in. Dat is niks waard. Ik eet ze meer zelf maar wat op. Dan had ik plak. Ja, maar ja, dat gaat er maar gebeuren. Nou ja, dan mest ik ze even aan en als er dan 3 kilo waren, dan loop ik ze de jas en dan eet ik ze op. Dan had het dat plak. Maar dan vroeg ik het weer weg met hen, want er was net hier meer dit kind. Nou wel, ja, was een van Famke en Jonkje, maar verder zit er weinig handel in. Maar je was nog hele bijzondere exemplaren. Ja, misschien dat dat nog aan een beetje ongelukt. Ken wij. Dat zullen we nog proberen. Ik hoop dat het spectaculair was. Ja. Is het makkie of? Ja, het is alleen maar de remming. Maar hoe maak je remmen? Allemaal te drukken. Je leert dus hier de noodstop, dus op het moment dat er wat raars gebeurt, hoe rem je dan met dat onmachtig zware spul? Van als we nou een noodstop maken, wat gebeurt er, hoe lang geleden het terug? En dat stukje bewustwording proberen we hun je jood wel elk verstaan te peuteren. En slagen dat wat? En als de meesten die schrikken zich de eerste keer te pleuren van, oh, het door het best wel lang voordat we stilstaan. Want het glidt best lang terug. Ja. Dus dat is een hele ervaring voor die jongens. Dat vind ik altijd prachtig. Ja, dat is ook mooi. Het is ook altijd mooi om te doen. We hadden hier een prachtig mooi water binnen natuurlijk. Dus ja, wie doet je wat? Hè? Ja, ze zeiden al, ja, we maken graag slippen. Ja, ja. Ja, het is nou krijgt de kunst om te voorkomen dat je in de slip rijdt. Maar als het nog een keer gebeurt. En ik zei tegen de jongens, van, het is eigenlijk net erg dat het hier gebeurt. In de praktijk had daar een ik en daar een Scania. Als je, dan wordt het wat spannender. Maar hier hebben we even de ruimte. Hè. Dan heb je tijd en ruimte en dan kun je dus wat doen. Was hij goed vast? Ja. Oké. Maar geen ongeluk naar. Nou, dat gaat hartstikke goed. Hè. Je hebt de wielen nou in de goede richting staan, je kijkt in de goede richting. Dus dan merk je dat je gelijk al hartstikke netjes uitkomt.
Eerst voor een beetje benauwd, maar van things, wat gebeurt er? Want dat had er nooit meemaken. Je op televisie wel eens van die grote slingers en zo. Maar nee, dit voelt mij. Ja, ik vond het hartstikke mooi. De eerste keer wie ik al voorzichtig, maar het waren de tweede keer wordt het hart wel een beetje groter. Ja, dat is net zo benauwd mee. Dan kun je daar gewoon een erin. Ja, dat mocht ik van die man. Dus wie doet alles wat die man zei. Dus ja, kijk, we kennen 60, 70 hier over de baan in de vliegen, maar ja, dan is het weer in het gebouw. No? Maar ik net. Ja, dat is bij ons hier. Ja, toekomstchauffeurs, dus dat gaat hartstikke mooi met die jongens.